Ruim een miljoen Nederlanders vierden gisteren de vrijheid op 14 bevrijdingsfestivals in het land. Nicky Herr staat live in Haarlem, waar de podia in recordtempo worden afgebroken. Schiet dat al een beetje op, Nicky? Nou, dat schiet toch wel aardig op, ja. En dan moet je je ook voorstellen dat de hele nacht mensen ook bezig zijn geweest om inderdaad de boel weer af te bouwen. En je kunt je eigenlijk bijna niet meer voorstellen dat hier gisteren 115.000 mensen waren om dan toch die bevrijdingsdag te vieren. Anita de Hart is bestuurslid van Bevrijdingspop. Hoe is het verlopen? Ja, het is uitstekend verlopen. Wij kijken terug op een heel geslaagd festival. Het is een hele relaxte sfeer geweest. En ja, de mensen die hebben echt genoten van de muziek, maar ook van alle activiteiten die we hebben georganiseerd, om steeds te blijven benadrukken dat vrijheid niet vanzelfsprekend is. Nou, was er in het land toch ook nog wel eens een regenbuitje hier en daar? Hoe zat dat hier in Haarlem? Ja, ik denk dat ik het, als ik het zo beluister, dat wij enorm geluk hebben gehad. Want wij hebben geen enkele druppel regen gehad. En de zon heeft zich flink laten zien. Nou, dat was natuurlijk fantastisch. Dus wij hebben ons hart ook wel even vastgehouden de afgelopen week. Maar dat is heel erg meegevallen, ja. Nou, was er dit jaar ook iets bijzonders? Een dove tolk, begrijp ik. Hoe werkt dat? Ja, nou, wij willen het festival steeds toegankelijker maken voor, ja, alle, voor het hele publiek. Vandaar dat we dove tolken hebben ingeschakeld. En ja, die staan heel enthousiast mee te bewegen en na te synchroniseren op de muziek. En dat hebben we afgebeeld op de schermen naast het podium. En daar hebben we ook veel reacties op gekregen, veel positieve reacties. Ja, mensen die waren daar blij mee? Ja, mensen waren daar heel blij mee, ja, ja. Zijn er nog incidenten geweest of is het goed verlopen? Het is helemaal goed verlopen en daar zijn we altijd weer heel erg blij mee. Gelukkig nou, dan kunnen we in ieder geval ook met een gerust hart naar volgend jaar. Eerst nog even afbouwen natuurlijk hier en dan volgend jaar gewoon weer een nieuwe bevrijdingspop. Dankjewel, Nicky. Nieuwkom.